Ja, gemiddeld binnen er in elke Friese klasse 2 bijen die een jarmoer opgroeien. Maar het is net altijd makkelijk om dit te herkennen. Daarom introduceert de GGD Friesland de jarmoerenvisie, oftewel blik op jarmoeren. En het is een hulpmiddel dat leerkrachten en professionals in de binnenopvang stiepert bij het identificeren en het bespreken van jarmoeren. Zo'n 2024 is dit initiatief al start in Tjerkse Dierlag Karspelen en dit najaar heb je Smallingerloon, Dantemodel, Noord-Friesland, Ameland en Schiermonnikoog hier echt bij ons. Bij u in de studio is wethouder Romy Kempenaar van Dantemodel. Kempenaar, goedemiddag, welkom. Met je, dank u. Ja, is dit initiatief van de GGD Friesland zo'n succes dat die hem zeggen, wij moeten hier echt in meedoen? Ja, het is mijn armoedebestrijding, dat ben puzzelstukjes. En dan mag je zo volle mogelijk puzzelstukjes hebben en zo volle mogelijk binnen maar brengen om het te bestrijden. Nou, blijkt het onderzoek dat uit een onderzoek in 2019 mag ik zeggen, dat 6,1% van de Friese bevolking onder de jarmoedergrens zit, wat deel komt op zo'n 28.000 mensen provinciaal breed. Hoe leidt dat in Dantemodel? Heb je daar een zicht op? Ik weet de precieze cijfers net, maar je lezen wel krijgt hoger dan het Friese gemiddelde en behoorlijk hoger dan het landelijke gemiddelde. Ja, dat had ik misschien wel willen krijgen, want ja, hier in Noord-Eerst Friesland, is de jarmoer, of binnen meer mensen, toch wat eerder misschien, en ja, de inkomsten liggen hier ook wat lager. Nou, dus juist het op verschillende pijlers dat de parameters natuurlijk de verkeerde kant uitslaan. Het gaat net alleen nog om het inkomen, het gaat ook om het opleidingenniveau. Het gaat om zoons, want we weten alle dat op het moment als het in een jarmoord leeft, goes gemiddeld echt gewoon 4 of 6 jaar komt hij uit het overlijden. En dan denk je van hoeveel jaar voor die 6 jaar leeft nog in slechtere zoons dan iemand die dat net had. En vooral het opleidingniveau is eigenlijk een punt. Want op het moment dat jou als best jong begeerst, has een jong gezin, dan had iedereen het wel even moeilijk. Als maar de middelen haast een goede opleiding of iemand die wat stipje kent om die daaruit te ontvechten, om die daaruit te werken. Want dat is exact wat u dus zei. Want wat voor acties zet je hem daarop als gemeente? Voor een deel ben je daar beperkt natuurlijk in ontwikkeling, maar je kan wel voorwaarden creëren en gemeente breed, denk ik, om dat te stipjen, of niet? Nou, het is vooral zo dat, wat ik in het stekst het taboe materiaal. Mensen die dwaren er nou nog net over te praten, want het wordt eigenlijk toch wel een beetje linkt omfalen, terwijl het iedereen treffen kan. Op het moment dat je een succesvol ondernemer bent, maar toevallig net de arbeidsongeschiktheid goed regelen ha, en du wirst arbeidsongeschikt, kerst in een jarmoord vervallen. Er hoeft maar iets op die paard te komen en dat denk ik ook wel eens, waar het heegst die hebt vallen, het kan iedereen treffen. Ja, dus in die zin had het net altijd te krijgen met een geen goede opleiding of dat soort omstandigheden. Maar dat hoeft net per definitie. Het is wel zo dat dit gaat specifiek om ben. Ja. En een jadere wethouder had willen zijn dat mij net uitmaatje werd in wet ze steen had. En voor mij is dat een heel belangrijk punt. Ik ben zelf ook in de politiek kwam op het moment dat het liniestelsel voor het onderwijs invoerd wordt. Ik vind dat een ben uit een huishouding komt wat minder geld is. En je kan advocaat worden, je kan notaris worden, je kan architect worden. Dan moeten ze dat werk kennen. En dan moeten we dat als samenleving daar verstaan. En op dit moment komen ze met torenhoge studieschulden van Squallo. Dan denk ik van, het geldcomponent wordt steeds belangrijker. Vooral in een binnenleven. En je moet meedoen. Het moet merkkliëntjes wezen. Je moet op vakantie. Daarom hebben we via Humanitas de kindervakantieweek in december. Dat die ben ik vertellen kennen dat ze even voor het best hebben. En Stichting Leergeld hebben. Dus ouders die hun ben uit graag sporten willen. Die wil ook via deze week wel erop wijzen van shirts op een website van Stichting Leergeld. Want dan kunnen ze en het spul voor het sporten. En je kan de contributie die ze vergoeden krijgen, zodat die bank gewoon meedoen kennen. En bij mij net uitsluiten worden. Als je naar Dantemodel zegt, heb je dan echt het idee dat je een voldoende zicht hebt op de mensen die in die categorie vallen? Nee, want dat is nergens zo en dat is nog correct dat taboe. En daarom is het mooi dat dit instrument er nou bij komt. Want hoe meer instrumenten je hebt om die mensen te benaderen en de regelingen onder eigen te brengen van wat er al hier is, hoe meer succes zal je daarmee hebben. En het is bijvoorbeeld extra. Wie had ik heel bot inzet als gemeente de laatste jaren op project meedoen. Dat hebben we via dagwerk. Dat we mensen uit uitkeringssituaties weer ontwerk gaan willen. Ik had altijd zijn werk is welvaart. Welvaart is welzijn.
Want met geld kan je echt een keer een snijden ergens heen met de band. Kerst een keer uit eten, kerst een weekendje voort op het moment als het te druk houden haast. De bank en meid van. Dus werk is gewoon dan de basis. We hadden een hele prutte meisje uit de bijstand waar de laatste jaren aan werk helpen. De laatste, in ieder geval de laatste 8 jaar had ik er zicht op als wethouder. En we hadden heel bot op geïnvesteerd. We hadden een hele prutte menskracht opzet. We hadden een hele prutte meisje uit de bijstand bij ons werk helpen. En dat is echt de basis om te zorgen dat mensen weer een lidsbitje vooruit komen. De kop boven het maisveld uitkrijgen. Dat het echt uitstraalt op een band. Dat ze zonder worden. Dat het minder kosten voor de maatschappij brengt. Dat ze gelukkiger worden. Het blijft zo. Werk is welzijn. Welzijn is welvaart. Dit initiatief van de GGD. Andersom. Ja, werk is welvaart. Ja, werk is welvaart is welzijn. Ja. Dit initiatief van de GGD, wat voegt dat daar aan datgene wat je hem al dieren? Wat jouwt het van je extra's? Wat voor extra's jouwt het? Het jouwt vooral de ouders zelf en de scholen een instrumentarium om iets te doen. Om bij de meisjes te komen en de meisjes zien te letten wat voor regelingen er al hier binnen. Dus het wordt wat laagdrempeliger. Het wordt wat makkelijker voor de professionals om bij de meisjes te komen. Dus die drempel die wordt je mij naar beneden gebracht. Ja, en concreet, kun je een concreet voorbeeld nemen wat ze nou bijvoorbeeld als middelbroeken kennen om dat zichtbaar te maken, ondanks de schaamte die er soms op zit, of net? Nou, je krijgt nou bijvoorbeeld tools, gewoon systemen, waar de regelingen alle hierin staan. Die de leerkrachten dan echt broeken kennen, specifiek voor die band. Dus daar zal leergeld inkomen, maar daar zal ook de kindervakantieweken van Humanitas inkomen. En het is echt op jarmoord natuurlijk. Dat je ziet dat de maatschappij verhuddert, is echt op jarmoord. Dus juist vaak op het moment als het publieke, de maatschappelijke discussies haast. Dat er zijn wordt van ja, maar dan moeten ze maar wat harder werken. Of in bepaalde verkiezingscampagnes dat continu on het menselijk maken dat het wordt hardwerkende Nederlander naar voren komt. Dan denk ik ja, maar die jongen dit op minimum leen, waar keihard ontwerk is dat dan geen hardwerkende Nederlander? Voor meer dat juist de hardwerkende Nederlander. Hoe leger dat het leen leidt, hoe harder dat de mensen vaak werken. Ja. Ik bedoel, als ik sommige jongens dit van minimum leen ontwerk maakt en hoe hard als ze ervan werken maken, dan denk ik bliksem. Dan had een notaris, een kamerlid, een lijsttrekker, een wethouder net volle te klaaien. En dat maar weg zijn. Ja. Deze toevoeging die de GGD in biedt als extra instrumentarium, daar wil je mij meer zicht op krijgen. Wordt dit een structureel onderdeel gewoon van het jarmoerenbeleid, in dit geval van Dante? Wat mij betreft al. We hadden altijd de laatste jaren op jarmoerenbestrijding inzet. Wat ik krijg al op werk, op opleiding, op het uit de meesten uit de jarmoed krijgen. Want de meesten worden gelukkiger, je wordt zonder, je hebt toekomstperspectief. En we hopen dat de generatie daarna daar echt net in vervalt. Nee. Het is investeren, voor investeren. Nou even heel praktisch, want er komen we zo aan het eind van dit peteer van mensen die ik door al die snuf die ik heb nog van alles te vertellen. Ja, er is een hele grote te vertellen. Laten we misschien langere tijden vooruit lopen. Maar mensen die nou zitten van de radio en die jaren dit, of die herken dit en denken, dit was op tap als voor mij. Wat moet ik gewoon heel praktisch ervan campenaar? Gewoon even op de website zien, maar we hebben ook minima coachen op gemeentehuis. En we proberen er zo volle mogelijk ervaringsdeskundigen deel te zetten. Dus mensen die het zelf uit de jarmoed ontvochten hebben, maar die weten echt van, diezelfde die er nou in zit, waar die in onrent, hoe die hem veelt, wat daar is gewoon de drempels binnen en de beslommeringen van de dag. En die kan hun ook helpen om bij de regelingen te komen, om te zien wat ze recht op hebben. Dus die kan hun bij de hand pakken en verder is ook alle informatie wel via de website verkrijgen.